Goedenavond, dit is Zeeland Nu met het Zeeuwse nieuws van vandaag. Het is bijna 2 uur en van alle kanten stromen er nog mensen toe om mee te gaan lopen met de stille tocht die om 2 uur zal vertrekken. Een stille tocht ter nagedachtenis aan de jongen die hier zwaar gewond raakte afgelopen zondag bij een steekpartij. En woensdag kwam het verdrietige nieuws dat hij om het leven is gekomen als gevolg van de verwondingen die hij daarbij opliep. Honderden mensen zullen meelopen ter nagedachtenis aan deze jongen in een stille tocht door de wijk Douwendalen. De tocht ging in gepaste stilte langs plaatsen waar Tim graag was. Melvin Telousa is de voorzitter van Jong Ambon. Die 15-jarige jongen Tim, lid van jullie club, hè? Ja. Hoe is de week voor jullie geweest? Ik denk heel zwaar, denk ik. Daarvoor zijn we ook hier met z'n allen. Iedereen wilde in welke vorm dan een steentje bijdragen om proberen zo mogelijk en zo mooi passend afscheid te geven. Ja, het is verschrikkelijk een drama, denk ik, niet alleen voor Jong Ambon, voor de club, maar ik denk voor heel Middelburg en iedereen die er betrokken bij is. Dus ja, het is verschrikkelijk. Naast veel vrienden en vriendinnen liepen er ook veel bezorgde ouders mee. En de burgemeester van Middelburg. Wij moeten er elkaar voor zorgen dat dit gewoon niet kan gebeuren. Dat jongeren niet met steekwapens lopen. En of er nou 3 zijn of 10, het moet gewoon niet gebeuren. Dus daar moeten we met z'n allen aan werken. Ook wij als ouders, onze kinderen mee te geven dat dingen gewoon niet kunnen. Dat er grenzen zijn van wat er kan en wat er niet kan. En dit kan dus gewoon niet. De woordvoerder van de familie heeft het net ook heel duidelijk gezegd. Hè? Een oproep gedaan. Jongens en meisjes, laat die wapens thuis. Desnoods in de keukenla, maar ga er niet mee de straat op. Nee, dat terecht. En ik steun dat ook. En dat moeten we met z'n allen ook steunen. En gewoon bij iedereen ook tussen de oren krijgen dat het gewoon niet kan. Dat moet je gewoon niet doen. Na ruim een half uur eindigde de tocht weer bij het begin. Met 2 minuten stilte en applaus voor Tim. Bij een ernstig ongeval is gisteravond een 21-jarige man uit Terneuzen om het leven gekomen. Het ongeval gebeurde op de Rozenveldlaan in Terneuzen. Het dodelijk slachtoffer was de bijrijder in de auto. De 19-jarige bestuurder, die uit Zaamslag komt, is naar het ziekenhuis in Terneuzen gebracht. Bij het ongeluk is de auto in brand gevlogen. De precieze toedracht van het ongeval wordt nog onderzocht en de politie vraagt eventuele getuigen zich te melden. Binnenkort komt er geld beschikbaar voor toeristische initiatieven uit een onverwachte hoek. Namelijk vanuit de erfenis van de ter ziele gegane VVV Zeeland. We hebben het pand in Domburg heel goed verkocht. En ook het vakantieboekingssysteem hebben we ook goed verkocht. VVV Zeeland werd voor een groot gedeelte gefinancierd door de provincie en gemeente. Toch werd er niet voor gekozen om het overgebleven geld terug te verdelen over de subsidieverstrekkers. We hebben naar de gemeentes toe en de provincie zijn we aan onze prestatieafspraken zijn we allemaal nagekomen. We gaan dat er niet over x aantal spelers verdelen. Hoeveel de erfenis van de VVV precies bedraagt, wil Ezinga niet zeggen, maar het gaat in ieder geval om tonnen. Mensen met initiatieven in de geest van de VVV Zeeland mogen straks hun plannen indienen. Je kunt bijvoorbeeld denken, tegen de wind in fietsen op de kering hebben die wat geld nodig. Maar misschien ook een bepaald onderwijs. Binnen het kader van onze scholing hebben we daar eigenlijk geen geld voor. Dat zou misschien daarvoor in de aanmerking kunnen komen. Over een tijdje zal het Stimuleringsfonds met een persbericht duidelijk maken hoe en wanneer de initiatieven aangemeld kunnen worden. Atleet Tim van der Broeke uit Vlissingen richt zich dit jaar op 2 nieuwe afstanden. Op de 3 en 5 kilometer. Vorig jaar liep Van der Broeke het 41 jaar oude Zeeuwse record op de 1500 meter uit de boeken. Maar dit jaar switcht hij naar 2 nieuwe afstanden. Ik maak nu de switch naar een 3 en de 5 kilometer, omdat ik het gevoel heb dat ik een beetje op de tak zit van die 1500 meter. Dus ik zit echt op het einde van mijn kunnen. En daar zit maar heel weinig ruimte om daarin verder te gaan. Wat ik daarnaast zie is, die 1500 meter, dat gaat zo hard en er komt zoveel kracht op je lichaam dat mijn Achillespezen het gewoon niet aankunnen. Dus die Achillespezen die zijn een beetje in een zwakke plek. De 26-jarige van den Broeke wil op de nieuwe afstanden vooral zijn persoonlijke records verbeteren.
Momenteel hoort hij bij de subtop in Nederland. Een stap naar de nationale top of het verbeteren van de Zeeuwse records is niet per se het doel. Mij lijkt het heel vet om dus onder die 8 minuten te lopen, maar ook onder die 14 minuten. Dat bijna nagenoeg gelijk is aan weer die Zeeuwse records. Maar die Zeeuwse records zijn niet een doel aan zich. Voor mij is het veel belangrijker dat ik dus, wat ik net zei, voornamelijk die afstanden leer lopen. Door zijn nieuwe doelen zal Van der Broeke voorlopig nog niet voor de overwinning in de kustmarathon gaan strijden. Dat zal wellicht pas binnen 5 jaar gebeuren. Van der Broeke is nu in voorbereiding op het baanseizoen dat in april-mei begint. Er lag vandaag een hoge drukgebied boven Frankrijk richting Duitsland en daardoor stond er in onze omgeving een toenemende westelijke stroming. De aangevoerde lucht was vochtig en een lijn met wat buiige regen trok eind van de ochtend en vanmiddag over onze provincie. Later in de middag kwamen we daarachter terecht en bleef het droog. De vochtige lucht zorgde voor veel bewolking, maar de zon scheen ook af en toe. Zowel in de vroege ochtend als in de loop van de middag na de buienlijn. Zoals ook blijkt uit deze foto's van respectievelijk Hoedenskerke, Schravenpolder en Domburg. Vanavond en vannacht zijn er opklaringen en wolken en het blijft droog bij temperaturen die gaan zakken naar 2 tot 5 graden. De noordwestenwind is zwak tot matig. Morgen houden we droog weer met een afwisseling van wolken en zon. En dat is dan eens een opsteken, want de laatste tijd hebben we immers weinig zon gekregen. De noordwestenwind wordt matig en de maximumtemperatuur ligt rond 7 à 8 graden. Komende week hebben we vanaf woensdag kans op een enkele bui, maar er zijn ook geregeld opklaringen en de temperaturen liggen erbij rond 6 graden en we krijgen meer wind. Tot zover Zeeland Nu voor vandaag. Het laatste nieuws vindt u altijd op omroepzeeland.nl en in onze app. Ik wens u nog een hele fijne zondagavond.